Ja. De auto. Ja. Snap je dat nog niet? Mag ik gekend het programma, mevrouw? Ja. Ja. Nee, dat is een film, ik wil dat niet. Af en toe, hè. Ja, dat doet zo. Maar wat zien de bedenkingen, mevrouw? Ja. Dat ik niet op de televisie wil komen, ik vind het schrikkelijk. Ik vind het leuk voor te zien, maar niet. Oh ja, nee. Ja, maar dat huren we dukker. Ja. Ik vind het leuk om te zien, maar ik wil er zelf niet Nee, over. nee, dat klopt. Ja. Je doet het goed, moet ik zeggen. Oh, dank Nou, dat is fijn. Het kijk vaak ook terug, ja. Ja, Ja, ja. Maar ik doe dus wel veel te vragen, hè. wat bleef? Het het geur. Ja, ik Ja, niet. je moest doorvragen, Huh? ze weet ze niks. Nee, Dus nee, dat klopt. Maar nou ja, je vroeg wie komen we hier? ja, met de auto, dat is klopt ook. Ja, maar Ja, wie maken er een soort van sport van? De meest onherbergzame gebiedjes in Limburg Ja. in te rijden, Ja. doorlopende struitjes, zandpijtjes. En dan best in de boetegebieden van Sint-Joas, Sint-Joas. Ja. Sint-Joas. Places of all places. Ja, Places of all places, hè. Sint-Joas. Want? Ja, dat is toch een wereldstad hier. Nou, Nee, ja, nee, nou, nee. Wereldstad, we wonen ons net Landelijk, wel in landelijk. Hartje, Hartje Sint, zeg het nog een keer mevrouw, Sint-Joas. Sint-Joas. Sint-Joas aan het afvragen waarom dit dorp een. Ja, wie kunnen we dat netjes zeggen? We vonden de kerk nou niet bepaald een juweeltje van de architectuur, laat ik het zo zeggen. Ja, dat kan. Dat kan, ja. Ziet geen kerkelijk? Geweest. Geweest? Geweest vroeger, ja. Maar dat is toch allemaal goed gegaan, hè. Het is allemaal weg. Het is allemaal weg. Ja, ja, niet meer praktiserend, zeg maar. En waarom is Ja, het ik weg? weet het niet. Dat is, op een gegeven moment aan de jeugd ging ze nog, 's morgens, dan moest je nog verplicht naar de kerk gaan op zondag. Maar dat deden we al niet meer. Dan gingen we naar het café in, hè. Noeren wel. Oh, maar had ze dan een alibi nodig? Toen was dat, ja, mam, ik ga wel naar de kerk. Hè. Toen was er een beetje gehoorzaam, hè. Maar dat is het ook maar even gehoord. Oh, weg. Maar toen word je dus wel oud genoeg om Ja, een pilsje te drinken. Ja, ja, zo is het, hè. Dat kost toen 15, 16. Maar het is toch niet te zien, of wel? Nee. Oh, nou, dat kijk. Nee, en je mag ook geen verwaarde indruk op mij. Ja. Dus nee, want dat wordt nou gezegd, hè, dat als ze op jonge leeftijd al iets drinken, Ja. dat ze dan... Maar kwatsch. Kwatsch, het is zoiets het leven steeds. ja. Nou ja, ik ben zelf ook van een generatie dat ik al op... Ja. ik zal het niet op televisie gaan zeggen, maar... 14. Ja, nee, nou. maar dat, hè, Ja. niks onder de 18. Lost dat iets op? Ja, dat wordt ook ganz normaal, iedereen deed het, hè. En er was niet gecorrigeerd op dat moment ook niet. Ja. Dus Nou, ik huur wel eens verhalen van de oudere generatie dat ze vroeger ook gewoon een auto reden als ze wat gedronken hadden. maar ja, Degene die het minste gedronken hadden, ik dacht vaak dat ik achterhoed reed, maar ik kreeg voorhoed. Ja. Dus nee, dat ging goed. al er wordt geachterste vuur in de auto gestapt. Dus. Ja. Maar is het natuurlijk niet met elkaar te vergelijken, want vroeger was er ook veel minder verkeer dan, dan klopt nu. wel, Hè. klopt wel. Ge- Ziet je samen met die mevrouw die niet in beeld wil, hè? Ja. Ja, ziet je wat van elkaar? Een, Je huurt wel bij jij in het dagelijks leven? ja, Oh, zo. ja. Wij zijn latters. Oh, Latters. living apart together Yes, in yes. hetzelfde dorp? Oh. Hetzelfde, af en toe. Af en toe. Oh. Maar wel dorpsgenoten? Nee hoor. Nee. ja. Oh. En wie is er dan van Sint-Joas en wie niet? Ah, nee, je woont er alleen. Oké. En waar ziet jij van? Een Remun. Oh, Ik woon in Remun. van de stad. Ja, die staat, ja. Ja, Gepensioneerd? yes. Wat heb je gedaan? In Dat het zeg ik werkende leven? Dat zeg ik niet. Oh. Dan ben ik wel heel nieuwsgierig. Ja. Een spannend beroep? Ja. Oh, Ja. goh, en daar wilt je En ik niks heb over zeggen? Ja.
Tipje van de sluier. Ja. Tati, tatoe, tata. Ah! Geen woord te understudy voor Tita Tovenaar. Ja, Ah, inderdaad. Ja. Ja. Oh, dus dan ziet je bekend van televisie. Ja, zeker. Ja. Zeker. Maar dat was spannend in die zin dat je ook echt in de frontlinie zoot. Frontlinie, nou meer in de achterscene, zeg maar. Hè? De back. Ah, De back office, back. oké. Gewoon verder dan Nederland. Mis je het wel, het werk? Nee, Nee? niet meer. Nee. Hoe lang zit je eruit? 15 jaar. Oh. Toen zijn we met fut kunnen gaan. Hè. Wat is Ja, het? dat was toen nog. Dat was nog, ja. Dus hoe oud word je toen het eruit ging? Ik was 58 en 3 maandjes. Goeiedag zeg. Dat kost je nog. Dan kunnen we je alleen maar een putje bij beuken als we dat huren. Hè? Ja. Dan laat me gaan. Nee, dit is een vrolijk programma over het algemeen. Ja. Met lege drempels en we proberen er altijd een positieve vibe in te halen. Is het voor u wel eens lastig om in de huidige tijd nog een beetje een positieve vibe erin te halen? Nee? Nee. Nee, de indruk had ik bij jou al niet. Oh, nou dat is goed. Ik dacht is ook zo. dat zien jullie die stond Ja, positief in daar het leven. moest er wat van maken natuurlijk. Hè. Ja, wat kan ze nog meer doen behalve wandelen? Ja, lekker. Oh, dat doet je Lekker, ja. Fietsen door een fietsen. vetsen, ja. Fietsen, ja. Ja. Ja, ik ben in die 6,5 jaar dat we dit programma nou maken, ik ben enorm goed geschoold, vind ik zelf dan, in de dialecten. Van, Ja, of oké. in de Limburgse taal. Ja. Anders kreeg ik Henk Hover op mijn dak als ik het woord dialecten gebruik, want Ja, dat ja. misschien maar niet. Maar fietsen, wandelen, lichaamsbeweging is voor ook belangrijk. Ja, vooral voor mijn partner is dat heel belangrijk. Oké. En dat doe ik met. Hè. Maar volgens mij niet met een lang gezicht. Nee, dat moet niet. Hè. Nee, want dat is natuurlijk ook fit. Hè. Wat mis je het meeste nou in deze tijd? Ja, lekker terrasje pikken en zo. Hè. Niet? Vakantie, misschien. Ze zit zelf niks meer. nou. Dat is natuurlijk goed. Het is allemaal niet. Maar dat is die achterlijkheid. Gewoon niet toch nog erop moeten kijken. Ja, Maar ja, volgens mij is ook achterkant ook best leuk, mevrouw. Ja. Nou, dat zeg ik. Ja. Maar Dus, ja. Het zal een ik mysterie weet dus niet wat blijven. die. Nee. Maar het is vaak dat die toch wel bewoners zijn. Of Oh. althans, logerende gasten. Nou, laat ik dan zo zeggen, wij hebben over het algemeen een olifantengeheugen. Ja. Dus ik denk dat wij deze plek voor een tweede keer of misschien voor een derde keer ook nog wel kunnen vinden. Ja, ik denk het wel. Want we zetten dat dan op een lijstje van plekken waar neem eens de deur open, maak dan of zo, maar die we dan toch interessant Ja. genoeg vinden om Ja, nog eens ja. een keer terug te komen. Ja. Wat vind je zelf? Was dit een interessant genoeg gesprek om uit te zenden? Of, ja. Moeten we ook dan informeren ook? Vind je dat leuk? Wie doet zo? Dat we ook een seintje geven als we weten wanneer Ja, het dat zou uitgezonden dat wordt? is. Ja, we Ja? zijn benieuwd. Ja. Wie er komt. En een dag niet gelachen is een dag. Niet gelef. Juist. En er wordt nog geld, maar dat heb ik vergeten. Dat doe ik niet meer. Denk maar snel. Heeft dat iets met die terrasjes te maken? Nou, dat ook. Ja. Dat ook. Nee, dus ja, het is goed. Ja. Heb je nog tips voor ons? Hier in het dorp, waar we naartoe moeten gaan? Ja, dat weet ik, dat moest je weten. Nu we er toch zien? Nee, Ja, die is niks meer. Ja. nee. Wat is die nog? Het gemeenschapshuis is ook toe, hè? Ja, maar alles is toe Ja, overal. ja, daarom. Hè. Nou, dan we stappen weer in ons uiterke. Ja, is goed. En hoe ver moet je nog? Een kilometertje. Kilometertje. Hoeveel heb je er op de teller staan, denk je? Ik denk als we rond zijn gelopen dat we er 5 erop hebben zitten. En ons streven is 5 tot 7 per dag. Oh, Dus want? ja, dat is... Ziet je vierdaagse wandelaars ook? Nee. Nee, tenminste, het is fanatieker als ik. Oké.
Ja, ik zie het aan de schoon. Ja, ja. Zo, maar geen zie de mijloper, hè? Ja, ik ben een netloper. Dat klopt. Hé jongelui, het was me Keer ook, een jongens. genoegen. Ja, dat is goed. Want we zien altijd blij als we in Sint-Joas wat kunnen vinden. Ja. We rijden er vaker doorheen, maar ja, het moet gebeuren bij ons. Hè? Ja, natuurlijk. Of het gebeurt niet. Dus Nee, maar het programma wordt goed bekeken, want het hebben we ook aan de kennis. Of wat. Van Ongerwerk heb ik Ongerwerk gezien. En, Oh, dat huren we geer. ja, dat is zo. Ja, is dat echt zo, hè? Ja, dat Ja? is echt zo, ja. Dus je zit goed bezig. Zullen we dan nog maar even verder gaan Hoe met? met het programma? Doet je maar verder? Ja? Jazeker. Moet je Nou. gauw blijven doen. Dan zeggen we dat tegen de baas, dat ze in Sint-Joas Ja. gezag hebben, dat we nog maar even door moeten Dat gaan. moet je zeker zeggen. Wat goed je met de feestdagen doen? Nou, dat ken je misschien. Maar ja, we mogen maar 2 mannen bezoeken. Hè? Ja, Dus het is voor allemaal afgepast bezoek. nou ja, laten we het erop houden, het is voor een goed doel. Ja, nee, we moeten hier wel vanaf, hè, jongens, want dat geeft fout. Hè. Ja, maar als we toch nergens meer herkennen, dan is wordt gezondheid wel heel belangrijk. hè? Ja, zonder meer. Ja, vooral van ons, hè. Ik bedoel, je moet aan je denken, als ze zo liggen, die moeten die filmpjes zenden, die door de kapot liggen te gaan op die intensive care, die Ja. geloof krijgen. Ja, Die moeten ze de hele dag blijven laten zien, die ja. filmpjes. Goeie beelden voor de mensen die Die zich toch niet aan houden. ja. Ja. En die ontkennen dat het Ja, meer ook is nog dan wel. Ja, ja, ja. dan een griep. Ja, dat is.